Punta pai. Mi nombre es Zita Jesús Leito y ahora me voy a contar un cuento más bonito mes. En el caso aquí, no sabemos en holandés, el boekje llama Het Ochtendkoor, die Suzanne Barton. Diep in het bos maken de ruisende bomen de dieren wakker. De dag is net begonnen. Zittend op een tak wordt Piep wakker en het geluid van een prachtig lied. Wie zingt daar? Vraagt hij zich af. Piep strekt zijn vleugels uit, schudt zijn veren op en besluit het melodietje te volgen. Hij zweeft op de wind naar de rand van het bos, waar hij een uil vindt, hoog in de boom. Ben jij aan het zingen? Vraagt Piep aan de uilekie. Ik ben het niet, roept de uil. Dan vliegt Piep naar het veld beneden, zigzaggend door het koren en ontdekt daar een muis. Is dat prachtige lied van u? Zegt Piep. Ik ben het niet, piept de muis. Piep hopt tussen de klaprozen en volgt het lied tot bij de rivier. Het water beweegt en draait en daar komt opeens een kikker boven. Was jij aan het zingen? Vraagt Piep. Nee, kwaakt de kikker. Het lied komt daar ergens vandaan. Waar kijk je naar? Piep kijkt en ziet een enorme boom bovenop de heuvel. De boom zit vol zingende vogels. Piep landt op een van de takken en luistert. Hier zie je alle vogels. Dit is wonderschoon, zegt Piep. Ik heb nog nooit zoiets moois gehoord. Dank je wel, kwettert een vriendelijk vogeltje. Wij zijn het ochtendkoor. Wat is het ochtendkoor? Vraagt Piep. Wij zingen elke ochtend samen, zegt de vogel. Ons lied zorgt ervoor dat iedereen weet dat er een nieuwe dag begint. Piep denkt even na. Mag ik meezingen? Alsjeblieft. Kom morgen maar voorzingen, zegt de dirigent. We beginnen bij het aanbreken van de dag. Piep gaat heel blij naar huis. Piep is zo blij dat hij meteen naar huis vliegt. En de hele avond oefent hij, tot hij geen noot meer kan zingen en heel snel in slaap valt. De volgende morgen wordt hij in paniek wakker. Je komt te laat op je auditie, roept de uil. Piep knippert met zijn slaperige ogen en het felle zonlicht. Oh nee, schreeuwt hij en hij vliegt zo snel als hij kan. Hij vliegt er naartoe. Maar hij is te laat. Het spijt me, Piep. De dag is begonnen, zegt het ochtendkoor heeft al gezongen, zegt de dirigent. Het spijt me, Piep. De dag is begonnen. Het ochtendkoor heeft al gezongen, zegt de dirigent. Krijg ik alsjeblieft nog één kans, zegt Piep. Kom morgen terug, antwoordt de dirigent, maar kom niet te laat. De hele dag oefent en oefent Piep. Hij zingt zo mooi dat alle dieren van het bos komen luisteren. De uren gaan voorbij en Piep wordt erg moe. Maar hij wil niet gaan slapen. Hij wil de auditie niet nog een keer missen. Hij kijkt naar de sterren
in de nacht. Vlak voor het ochtend wordt, gaat Piep naar de auditie. Maar als hij daar is hij zo moe dat hij alleen nog kan geeuwen. Ik heb slaap. O, lieve Piep, zucht de dirigent. Misschien is zingen niets voor jou. Piep is verdrietig en gaat terug naar zijn boom. Nu word ik nooit lid van het ochtendkoor, zegt hij tegen zichzelf. Hij vliegt helemaal alleen naar huis. En als de zon bijna ondergaat, zingt hij zachtjes. Na een tijdje hoort Piep een ander zoet liedje en niet ver weg ziet hij een vogel die precies op hem lijkt. Waarom kan ik 's avonds wel zingen? Vraagt Piep, maar niet in de morgen met het ochtendkoor. Omdat jij een nachtegaal bent, net als ik, zegt de vogel. Nachtegalen zingen niet 's morgens, maar 's nachts. Die zingen in de nacht. Wauw. Vanaf die nacht zingen de 2 nachtegalen zodra de sterren aan de hemel komen en de maan schijnt. Het mooiste lied van allemaal.